jongens en famkes, hartstikke mooi dat je binnen, want ik heb jet Jim woen graag piepernoot bakken. Klopt dat? Ja. Ja? Dit is het mol. En hier maatje we piepernoten. En dan doen we suiker en huning. Dit is huning. Wie maakt dat, huning? Wie weet dat? Bijen. Ja, Bijen. goed zo. En ook wespen. Ja? En huning wat ik broekt in de piepernoten. En dan is de kunst dat we alle jaren zulke grote balletjes maken. Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. Jo binnen waar is de baas. Litte piepernoten rijden op het dak van speculaas. Stoute bergrijen, een dutje en kan ik het allemaal. Hey, kun je mij vertellen, hoe maak je je piepernoten? Nou van meel en suiker. Boter, havernout en natuurlijk speculaas-kruiden. Je hebt een balletje deeg en dan en dat moet je rollen tot bijna net zo lang als een slang. En dan moet je de stukjes afrollen en dat moet je er dan oprollen als een balletje. En dan moet je dat op een bakplaat leggen en dan gaat de bakker dat in de oven doen. En we zijn de hele week al aan het oefenen met klei om piepernoten en chocoladeletters te maken. En nu maken we het met echte pepernotenmol maatje, hè? En het komt wel in de water. Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. Jo binnen waar is de baas. Chocoladeletters smelten op de tongen van uw mens. Bakelitten in de braven en met trouwen op de Heeft toch Sinterklaas als jongen? Dat hij op een boot kwam en toen zwaaide die. Zwaaide die naar daar? Daar was zo'n klein bootje en daar zat een Pietje in en toen ging die heel hard. Heeft toch Sinterklaas als jongen? Ja, en ik ken mijn broerke, die het Wout, hij is geboren. Nou, ik denk dat we deze een hoorn hebben, dan hebben we 100 benhoorn. Ah, prachtig. Hartstikke mooi. Nou, en genoeg piepernoten, nee? Ja, nee, we kennen fruit. We zitten straks even uitbakken en dan zitten we op squallen waarin we delen. Sinterklaas, Sinterklaas, Sinterklaas. Alsjeblieft. Ik ben Mirjam de Groot, maatschappelijk werkster van Stichting De Ombouw. Jou binnendags vakken heringen? Oh, jou met de vakken heringen. Ja. Nee, maar dat is mijn boorman. Ik zal hem wel even van jou helpen. Maar dit is toch zo'n Santje? Nee, dit is noemen jochentje. Wat hij dit precies verstik? Het stik, dat speelt hem allemaal bij een oud man in huis. Die het net zo nauw neemt, het een knie in huis en zulke dingen. Even in gedachten vooruit. En dan even in je vat en dan binnen je het zet. Vakken is een tanker, hè. Een dominee gelijk. Binnen jouw kerk. Nee. En dan komt er op een gegeven moment een maatschappelijk werkster op visite. Ja. Die willen hem eigenlijk een beetje in de maatschappij beloeken, zei iets, dat er eens even ergens oors komt om te zien hoe alles erheen ruilt en zeilt. Maar daar heeft vak eigenlijk net een soort verlet van. Jou binnen er dus wist van dat dit noemen Santje net is? Ja, op noemen Santje, wen het noemen jochentje. Ik bedoel, daar wen het vakken heringen. Hij steen eens correct nog op het tuin. Ik zal hem wel even van je roppen. Graag. Willen jou hier even komen? Er is een van jou. Nico. Maar we nou even, als de eruit even verder hebben, dus dat wij van deze kant de zien kennen, want dan wist de wal achter de gedienstjes. Klaar. Jo, moet hier even komen. Er is een van jou. Liek je jou ook een beetje op fokken? Soms wel. Ja, het laatste hier wel, ja. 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 Ik ben nou alleenig en dan begin je super een beetje mee te doen. Dan kan het repeteren met z'n wat thuis, ja.
Dan doe ik het eigenlijk wel een beetje, ja. Ja, want jou bent nou ik alleenig? Ja. Mijn vrouw in ieder geval in overleden. Ja. Nou, Mim zei ons, ik dat hartje spel neder hier. Ja, Daar moet ik ja. eigenlijk beginnen. Ja. En dan naar Tino komt op, die trilt voort. Dus je gaat natuurlijk wel alle jaar een beetje terug. En als je hier dan weer binnen dan... Ja, je vergeet het net, maar dan ben je er toch weer 1 minuut. Want het is natuurlijk zo'n ploegmeisje, dat is toch prachtig. En ik zei, als ze mij dan vragen, dat hij toch uw lievelingsdag is. Van mij is, wat wie? Binnen dit soms jouw beide Dan je. Fuck toch! Waar wie dat? Die heet je net. Ik dacht dat je geen vrouw wien. Correct. Wij dachten dat je geen vrouw bent. Dat is ik zo. Dit wie de boervrouw. Onderwijs naar het dorp. Hoe lang zit je al bij toneel? Ik ben in 56 erbij gekomen, dus door je 60 hier, ja. Hoe oud ben je nou? 81. En nog altijd graag op het toneel? Ja, ik vind het prachtig. Zo met de Ja, nou, fuck toch! Lik nou! Kim zien hoe stik als ze op zijn manier houden snijdt. Ze wie al weer om. Wat een bullshit. Wat is er zo mooi, jongen? Ja, ik weet het net. Eerst is het zenuwachtig wezen. En dan het spelen. En als dat ding is, dan het bosje ballon krijgen. Dat is heel mooi. Vind je het hier zo warm? Vielen. Nee, hoezo? Het zwet breekt mij uit. En als je mijn hand beginnen te trillen. En mijn eieren groeien. Ik mag er eerst even bij zitten.